Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Op Curaçao komen er de komende maanden meer dan 1000 nieuwe hotelkamers bij. Dat heeft Paul Pennekoek gezegd, directeur van de Curaçao Tourism Board. Gisteren gaf hij een persconferentie waarin hij zei dat nieuwe hotelkamers automatisch meer toeristen naar Curaçao zal brengen. De hotelkamers zullen worden opgeleverd door het Marriott Hotel, de Dream Curaçao Resort, het voormalige Howard Johnson Hotel aan het Brionplein en begin volgend jaar 400 kamers van het Corendon Beach Hotel. Pennekoek noemde de ontwikkeling zeer positief voor Curaçao en sprak erover dat in 2018 en de eerste helft van 2019 sowieso het toerisme weer hele goede cijfers heeft laten zien. Het Curaçaose Toerismebureau heeft uitgerekend dat er in de maanden september en oktober van dit jaar 8000 minder passagiers kunnen komen naar Curaçao dan in de periode in 2018. Maar dat betekent niet dat er weinig mensen naar Curaçao kunnen komen. Er wordt nog steeds veel gevlogen, maar de maatschappijen American Airlines, Avianca en JetBlue die hebben gesneden in het aantal vluchten naar Curaçao. Het heeft voor een groot deel te maken met de problemen met de Boeing Max. Dat is een type vliegtuig dat niet meer mag vliegen en waardoor verschillende vliegtuigmaatschappijen in de problemen zijn gekomen. Om voor eens en voor altijd een einde te maken aan de discussie over de luchtkwaliteit in het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, zullen er speciale apparaten worden geplaatst die de lucht kunnen meten. Dat heeft Kenneth Bremer van de APVO tegen de Extra verteld. Mocht dat werkelijk blijken dat de luchtkwaliteit onder de maat is, dan moet er naar andere werkruimte worden gezocht, aldus Bremer. Problemen over de luchtkwaliteit spelen al lang bij het ministerie. Koperdieven hebben de afgelopen tijd weer een paar keer toegeslagen op Curaçao. Het gaat om dieven die elektriciteitskabels stelen vanwege de prijs van koper. Gevolg is wel dat mensen daardoor zonder stroom zitten en Aqualectra extra werk heeft. Het bedrijf meldt vandaag dat koperdiefstal niet alleen zeer hinderlijk is voor de samenleving, maar ook gevaarlijk voor de dieven zelf. Er kan namelijk tussen de 12.000 en 30.000 volt op de kabel staan. Een geval van hele grote pech gisteren op de Rooseveltweg. Een man had net een auto gekocht bij een garage, reed er op de weg op en er ontstond een ongeluk met een motor. De oorzaak van het ongeluk was het niet verlenen van voorrang door de automobilist. De motorrijder raakte gewond en zowel de motorrijder als de automobilist waren niet verzekerd. Er is de afgelopen jaren veel aandacht geweest voor de zaak tegen oud-minister van Financiën George Jamaluddin. De dag dat het vonnis wordt gegeven komt steeds dichterbij. Morgen zal rechter Van Lieshout, als het goed is, alle drie de zaken tegen Jamaluddin daadwerkelijk sluiten. Het gaat om de zaken Germanium, Passat en Maximus. Op 16 augustus doet hij uitspraak. Tegen Jamaluddin is 30 jaar celstraf geëist. Het is heel warm in Europa. In Nederland werd vandaag opnieuw een hitterecord gebroken. Het was in Geelserijen in Noord-Brabant 39,4 graden en uiteindelijk steeg het kwik naar 39,7 graden. Het oude record was 39,3 graden, maar het geeft aan dat het heel warm is. Niet alleen in Nederland, maar ook in België en Frankrijk. Het is het gesprek van de dag en er zijn verschillende maatregelen genomen om de mensen veilig door de hitte te leiden. Het belangrijkste punt is natuurlijk heel veel water drinken en de zon vermijden. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.